Nos cobertura aqui na Den Haag, Holanda, te seguir para die 2 dias de visita de minister-president Evelyn Wever-Cruz e minister Xiomara Maduro. E dia a culminar com visita na Eerste Kamer, onde nós conversar com o presidente da Comissão de Relações de Reino, senhor Paul Rosenmüller, que é da fracção GroenLinks. Lá para conosco, entre outros, tema que quer discutir em reunião com o minister-president é parte de absolver of uma dispensação de deve. Ja, kijk, het woord kwijtschelding kwam wel even op tafel, maar het is mij ontzettend duidelijk geworden dat de minister-president zegt, wij vragen niet om kwijtschelding. Dus zij wilde dat woord ook niet meer gebruiken. En Aruba heeft een traditie, zei de minister-president, dat schulden worden kwijtgescholden. Er waren natuurlijk schulden, leningen op de kapitaalmarkt waar je rente voor moet betalen. De leningen vanuit Nederland in het kader van de pandemie waren zonder rente. Maar er is natuurlijk wel een afspraak gemaakt om in 2023 terug te betalen. En nou, dan zijn er allerlei scenario's ook even besproken van hoe zou je dat kunnen doen. Want Aruba wil een betrouwbare partner zijn in het Koninkrijk. Dus dat zal betekenen dat op de een of andere manier dat geld terug moet komen, daar waar de mogelijkheden zijn. En dat is echt op dit moment, denk ik, het gesprek tussen de Arubaanse regering en de Nederlandse regering. En wij als parlement in de Eerste Kamer hebben daar dan kennis van genomen. Maar het is goed dat Aruba zich ook profileert als een betrouwbare partner, ook op financieel terrein. Wat ik wel proef en merk, dat is dat mijn collega's en ikzelf heel goed begrijpen dat die schuld die als gevolg van de pandemie is toegenomen, we praten over meer dan 900 Arubaanse florien, dat natuurlijk heel veel geld is. Dat was geld wat toen geleend moest worden, want er was natuurlijk een enorme klap. Ik bedoel, de economie van Aruba is met een kwart ingekort. En dat is natuurlijk enorm, dat heeft heel veel sociale gevolgen gehad. Dus iedereen begrijpt dat de terugbetaling een enorme uitdaging is. En ik heb er wel vertrouwen in dat de regering van Aruba, net als overigens Sint Maarten en Curaçao, met Nederland tot een afspraak kunnen komen die zodanig is dat we een beetje recht doen aan hulp en bijstand over en weer, zoals het in het statuut staat. Maar dat we natuurlijk niet de bevolking het vel over de neus kunnen trekken. Want een aantal mensen kunnen dat al niet meer dragen. Die hebben nu al forse sociale problemen en die moeten natuurlijk niet erger worden. Onde aponta na de preocupação também de parte da Eerste Kamer tá é déficit democrático que tem entre Israel e o Caribe e o país madre pátria aqui na Europa. Entre outras preocupações de lo qual um déficit democrático tá algo que está sinti que o minister começou a trabalhar e será o gap aqui. Ja, kijk, een democratisch tekort is er natuurlijk in het Koninkrijk. Hè. Met name aan de kant van de parlementen. Daar hebben we in het IPCO, dus de contacten die de parlementariërs met elkaar hebben. Dat hebben we later in februari volgend jaar weer op Curaçao. En we hadden het een aantal weken geleden hier in Nederland, in september. Dan komen de parlementen bij elkaar en dan constateren we ook met elkaar dat er, bijvoorbeeld als het gaat om rijkswetten, wetten die in alle landen van het Koninkrijk gelden, dat er een democratisch tekort is. Dat de parlementen van Sint Maarten, Curaçao en dus ook Aruba bij rijkswetten eigenlijk niet de invloed hebben die zij zouden moeten hebben. En nou, gelukkig dat in het Nederlandse coalitieakkoord staat dat daar iets aan moet gebeuren. De staatssecretaris aan de Nederlandse kant is daar ook mee bezig. Dus wij kijken reikhalzend uit naar het verkleinen van het democratisch tekort. Want parlementen kunnen nooit accepteren dat er een democratisch tekort is in een rechtsstaat als het Koninkrijk. Wat was uw eerste indruk van deze vergadering hier in Nederland met de premier van Aruba? Nou, we hadden een prima indruk. Het was een openhartig gesprek over onderwerpen die ons allemaal aangaan. Het ging over de schulden van het land. Die zijn natuurlijk toegenomen door de coronapandemie. En de hulp die Nederland heeft verstrekt in termen van leningen. Het ging ook over de belastingmoraal. Het feit dat er een aantal sectoren zijn die misschien toch belasting ontwijken. Dus hoe kan je die belastingmoraal versterken om de inkomsten van het land te vergroten? Maar we hebben het ook gehad over de sociale problematiek. We weten natuurlijk allemaal, en dat is in het hele Koninkrijk, dat de coronapandemie heeft geleid tot meer armoede, ook onder
werkende. En nou ja, wat kan een kabinet, in dit geval op Aruba, doen om die armoede verder te beperken? Nu corona toch in ieder geval niet meer zo sterk leeft als vorig jaar of 2 jaar geleden. Ja, dat waren een aantal punten waar we het met het kabinet over gehad hebben. En de minister-president en de minister van Financiën waren zeer openhartig in hun antwoorden. E visita di ministro-presidente a culminar na Eerste Kamer e ela sigue vai para outro caminho que nós seguro não estava a sair, estava a trove de pura para dar nossa entrevista, nossa invitação na dia que era seguro e cordialmente extendi para dar nossa declaração de pelo qual tem visita não está tomando lugar aqui na Den Haag. Sin embargo, nós fazemos nosso esforço conversar com esse que participe da reunião, fazendo que dinam banda independentemente quanto nós que cultura está sucedendo para o ministro-presidente um rato passado nós ganhamos chance de conversar na lo qual está salida de reunião com o ministro-presidente Rutte de Binnenhof. Lá casa com meu roubo para ir seu Facebook page, assim que vai ter sala de turcos que está tomando lugar, pero esse puesta solamente banda de medalha e nós segura aqui na Den Haag para donar em vista independente e cobre outro banda de medalha, pois se o ministro-presidente mesmo não que visa nós que está passando, nós seguro também está acercando diferentes políticos na holandês, que está contando nós mais de lo qual está reuniões que está tomando lugar aqui na Holanda, pois não também tem interesse para informar o povo de Europa de decisões que está aqui na Terra Frio, para lo qual está situação que estão dando em parte do Caribe, do reino holandês. Sigue de cerca, 24 horas tem time completo na Europa que está seguindo tudo notícias de cerca, pero aqui na Holanda, seguro não está seguindo todo o desenvolvimento, para lo qual está entre outros visitas do ministro Clember Cruz com o AOE, estava na Amsterdam e depois ele segue para Den Haag e depois vai para Rotterdam para reunir com o Port of Rotterdam e depois ele vai ter na Groningen, onde ele reunir para lo qual está o futuro, quizás de hidrógeno que nós podemos riba nos isla. Nós também seguindo de cerca desarrollo na Brussels, pues nós temos também o presidente do parlamento, senhor Edgar Vrolijk, que está atendendo a abertura de Eurolat, que é uma reunião do parlamento europeu com o parlamento da região latino-americana, e assim aqui nos cobertura completa, de lo qual tem diferentes delegações, que está aqui na Holanda, mas também na Brussels, na Bélgica, nós seguindo de cerca, para assim aqui temos comunidade bom informar de todo acontecimento que tem, que está relatado, na seguro, na informar nos isla. Queda pendiente, pues também, o ministro Geoffrey Wever, lo está viajando para Holanda e assim aqui completou uma delegação completa de ministros, como também presidente do parlamento de Europa. E nós, de 24horas.com, também temos para o tour desarrollo que tem, aunque quizás não que papo com nós seguro, lo tem algum gente que quer conta nós que de verdade está tomando lugar de reunião aqui na Holanda, como na Brussels.